Maar hier achter me start de Dollard. Het ecosysteem, het estuarium, de monding van de rivier, de Eems. Die stroomt tot helemaal in Duitsland. Maar een groot deel van deze hoek van Noordoost-Groningen is voor mij onbekend. Maar dat Dollard is een waanzinnig rijk natuurgebied. En hier op de punt van Reiden, in beheer van het Groninger landschap, kun je ongelooflijk veel mooie dingen zien. Nou, het is echt een prachtig gezicht, want dit is de zogenaamde hoogwaterrustplaats voor gewone zeehonden. Het meest bijzondere aan deze plek is dat het gewoon aan de vaste wal is. Ja, het mooie van die zeehonden op deze plek is dat ze eigenlijk twee verschillende manieren van voortbewegen hebben. Je hebt er één die op één pootje, als het ware, steeds verder met de vloedlijn meeschuift. En de ander die doet het echt vanuit zijn buik, een soort buikspieroefeningen. Ik werd er moe van als ik er naar keek, maar het is echt ongelooflijk grappig, zo verschillend als ze zich voortbewegen. Hier achter me ligt polder Breebaard. En deze polder die was eerst landbouwgebied. En nu wordt hier water, maar vooral ook slib opgevangen van de Dollard. En dat slib is eigenlijk een soort kernprobleem van de Dollard als ecosysteem. Hier in de schuilhut bij polder Breebaard. Helemaal zicht op grote groepen steltlopers die nu bij hoog water zich hebben verzameld. Je hoort echt een beetje het gepiep van die grote groepen bonte strandlopers met name. De grauwe ganzen zijn echte lomprikken, daar ben ik nu wel van overtuigd. Tij begint te zakken en je ziet dat ze de kades, de kanten weer opzoeken om te kunnen grazen. En daardoor verstoren ze de rust van de bonte strandlopers, want ze denderen gewoon door die groepen heen. De overvloedige regenval van de afgelopen tijd die heeft erin geresulteerd dat hier een poeltje is ontstaan. En daar zitten op dit moment putters te badderen, oftewel distelvinken. Het is nu echt een fantastisch gezicht, want ik kijk over een grote, stille moddervlakte bij laag tij. Dus je kunt de geulen prachtig zien. Maar je ziet ook meteen het probleem, namelijk slib. Heel veel slib. En te veel slib zorgt ervoor dat er steeds minder leven hier in de Dollard mogelijk is. Kleine eencelligen verdwijnen, vogels verdwijnen, vissen verdwijnen. En op termijn ben je dus heel veel biodiversiteit kwijt. En dat is zo'n geweldig gebied het niet waard.